Goedemorgen jongens en welkom bij de allereerste Frieske live soort van panelist reactie. Ik ga er niks jongen, ik ga de app ik nog niet jongen. Het eerste wat ik meekregen ha is dat Siep een berichtje stuurde van Janne Toot naar in. Ik hoop je dat er een grap maken. Ik weet net altijd erom die, maar die had nog nooit wat verkeerd dingen. Ik ga hier op een laptop hak de site ervoor. Ik scroll straks naar beneden toe. Liet de verwachting even nog van tevoren. Hopelijk net dood, alsjeblieft net. Hopelijk gaat Preselladas er naar in. Alhoewel ik net, ja, ik ben net Lightning Storm dus. Steam Band, Global Band. Hopelijk Sephiroth van Blackwing on Touch. Waardoor ze twee Blackwing kaarten band. En ik denk iets van Lunar Light Tiger naar in of zo. Begin zien, ik scroll nog naar beneden. Even zien, ja. Astrograph Gofu zal je nog steeds. De eerste voor binnen, Orkest Harp Horror. Dat wil zeggen, heb ik de goede lijst wel? Of weer die naar in? Die weer naar in zeker. Die weer naar in. Hast je nooit een kort Michael? Dat hè? Maak het uit en dat relevant? Oké, geen idee. Ik geef je daar volgende. Thunder Dragon Colossus, New Limit Forbidden. Colossus wie toch al bent? Ik had de verkeerde panelist zeker. Effective van 20 in, ik had de verkeerde panelist. Dus een goed filmpje dat nou, die eerste minuut is pure content voor. Even zien. God jezus, hij kan YouTube wel vullen. Helpt dit? Ja, april 2020. Ja, daar wordt het wat beter van. Ik zie al twee bands, Steam Band, de Strudo Band. Oké. Wie won heuge kast de Strudo, dus ik weet net dat het nou... Ja, is het terecht? Ja, oké, ik kan erin komen. Voor het waar, Global Bulb, Lunalight Tiger Band. Hier ik net verwacht. Ik denk wel dat ze Sephiroth nou aan touch te letten. Maar ja, wat ik van tevoren al zei, Steam Band en Global Band, dus het ziet er heel dik in vanwege Needle Fiber. Vreemd jaar, Needle Fiber de prijs gaat houden die het nou had. Scroll verder naar beneden, Spiral Masterplan Bands. Oké, Spiral ideeën. Die gaan niks meer aan. Voor de rest helemaal niks. In de spels niks en traps. Nee, dat binnen alle bands. Alleen maar monsters. Oké. Nou. Wist. Ja. Nou, verder daar is er nog steeds band. Ja, wist. Ach. Hier, om mij wat terug mogen, maar er is wel meer kaarten op een lijst. Ik denk van die kennen wij waarom. Keizer Coliseum kennen we wat mij betreft. Ik weet waarom. Ik vind trouwens wel... valt me wel op, mist ik maar in net band is. Hier ik eigenlijk wel verwachten. Iets is wat broekje. Kappers met dicht, quarantaine. Given I de Injanta, alsjeblieft geen toad. Was Summer Limited, No Limited, Jackalope en Tsuchinoko. Volgens mij is Orcus nou echt wel klaar. Ik weet net hoe het Last Warrior deck idee, hoe vier dat is. Maar die gaan nou waarschijnlijk iets minder consistency. Tenzij hij alleen maar level 18 spelen was, maar van mij ga je hem de trade eruit. ABC Bastard Dragon Band. Limited. Ik zei het verkeerd, limited. Ja. Ik wil het snappen, maar ik vind het gewoon heel erg jammer. Alsjeblieft, don't hit my toad. Nieuw, TT Hyper Librarian. Trishula, oké. Totally awesome. Nee. Je had er nooit wat verkeerd in. Waarom toont naar in? Niet mis competitive decken deze. Dit is net nodig. Ja, dan nooit verkeerd. God jezus, die get ik gewoon nooit bij waarom komen. Ik hoop dat er eerst al nog eens waarom gaat naar treien. Dat gaat eigenlijk absoluut niet zin. Waar speelt het nou toe? Stel dat maakst dubbele toot, dan doet dat al terug Bahamut, waardoor kreeg nooit twee toot van elkaar, want ken ik net. En dan is het dan maar 2 aan de gate. Oké, 2 om niet de gates. Maar daarna als het Appaloosa dus met die 4 level 4 monsters daar zijn 4 aan de gate. Monster effects. Dus wat is dan beter? Ja, wist. Net nodig. Totaal net nodig. Draai dat niet in. Ik ben nog steeds gewoon salty hoe die toad. Waarschijnlijk is het draaien het nog wel wat duurder. Instant fusion net in. Dat ziet er heel dik in. Mind control. Wie zijn het is, gaat ik ben in. Pad wat ze maar mind control door. Kan ook je Mystic Mines jong. Zodiac Barrage, ik naar in.
Die stien nog op treien, dus wordt zo nog beter. De consistency is er nou wel intens uit, dus ik denk net dat zo nog beter wordt. My boy. Nee, we zien, nou dan hebben we nog wat semi-limits. Malicious van de 2 is terecht. Widowhank aan de 2. Oké, dat misschien wel wat. Deep Sea die wat draw, Necrophase draw, Drone draw, want ja, we gaan Masterplan hutst. En Everest draw. Ja. Lang verhaal kwaad, ik heb mijn kon, want mijn toad mij niet mee. Waarom mij mijn toad niet mee? Waarom zit Pantheism nog steeds op in je? En waarom in de Jezus dagen ga je Mystic Mine niet ompakt? Ik denk dat die Mystic Mines voor mij nou wel behoorlijk duurder zullen worden. Nou, dat weer de reactie. 4 minuten. Mooi het hier. Vooral omdat we een minuut lult houden iets. Op verkeerde bijl leest hier. Ja, volgens mij is iedereen hier redelijk van aankwam qua decks die het bij hadden. Ik kreeg me de kont omdat het doodband is. Ik kreeg hem echt intens in de kont, maar voor de rest zie ik net echt probleem mee. Dus net iemand die het zo hier. Dus ik net iemand die het nog op Skystrikers hier, want die had wel een beetje een buff kregen nou. Want Mystic Mine is nog op 3 en de Widowhank net wel. Ja, misschien Menko vanwege zijn Orcus dat hij een beetje een huts kreeg. Maar voor de rest, ja, alle wombo combo pieces van Needle Fiber ben eruit. En voor de rest helemaal niks. De fuck je ik nou bouwen? Lost World, Dino, Paleo. Hij had nog nooit wat verkeerd hier. Sorry man, hij had nog nooit wat verkeerd hier. Dit hier net hoeft. Ik kan ook gewoon 2 minuten depressed wijzen om deze video een beetje te filmen. Net in verder hebben nu, want ik kreeg net. Maar ik ga 400 subscribers of zo. Iedereen komt er goed van behalve ik. Waar de wedstrijd dat ik straks de app je hebt niet dat er aan waar die rap Alex berichten ben. Ik ben echt. I wanna cry. Waarom zit ulti kennen hard nog op het liefst? Kan ik wel naar 3. Dat deck doet geen fuck. Ik ken die in een fuck. Er binnen maar 4 XC's limited. Beatrice dood. Beatrice is beter dan dood. Dood doet niks. Die hadden nooit een verkeerd. Nou. Hoe lang is dit in effect? Dit is in effect tot 1 juni. Maar met corona gaat waarschijnlijk tot 1 juni ik net nog een toernooi spelen worden. Of ik maar iets competitives. Dus bij de eerstvolgende bandlist. Ja, wat is er dan aan? Dood bij waarom? I don't know. I think not. Dus ik ga natuurlijk waarschijnlijk dat dood neemt je dwaan in de meta. Want dood had nog nooit wat verkeerd in. Maar ja. Ik ben benieuwd hoe het Simo hierop reageert. Bedankt voor het zien jongens. Dit weer de Frieske bandlist reactie. Wil je meer van dit soort filmpjes zien, druk dan op de subscribe button, op de like button en leave een comment. Ik snap al aardig hoe dit werkt. Ja. Ik ga geen Patreon, won me supporten, zwaar je dan voor dat fucking dozen van heel die stal komt. Dit is echt heel pijnlijk. Bedankt voor het zien jongens, tot de volgende keer.